graag wil ik jullie wat laten zien. Want het is ook weer niet heel spectaculair. Maar het leuke is wel dat we aan het uitbreiden zijn bij Rastaillou. Er is een paar hectare bijgekomen. En dat wil ik jullie even laten zien. Daarachter ligt Rastaillou en dan is dit in deze het laatste stuk van onze grond. Alleen inmiddels zijn we een stukje verder en hebben we er 1,7 hectare bij kunnen kopen. En als er iets van de buren te koop komt, dan moet je het doen. Want je weet nooit of zo'n kans zich nog eens voordoet. En het is weliswaar alleen maar bos. Dus we mogen daar echt niet wat gaan bouwen of wat dan ook. Maar het is wel leuk om te hebben. Hier komen we bij het eind van ons land tot voor kort. Dit paaltje betekent dat. En nu loopt het hier nog een heel eind door. En ja, dat is best cool. Is 3 meters on the top of our head. No. You see? Dat vonden we ook nog. Ja. Nee. Here. This. Is that No. the drone? Yeah, This. that's the drone. This. We have, You sure? yeah. Totally sure. It's very clear. You stay here. I've got the drone camera. He's got it. Woo! It's alive. It's alive. Film yourself. Oh, Dear. oh, thank you. Oh. Thank you. Have it. He's got it. Rayo! I got it.